We gaan een feestelijke soep maken vandaag. We gaan deze keer voor een iets aparte smaak venkelsoep met spinaziepesto. Ik ga beginnen met boter, olijfolie, half om half. En dan ga ik gewoon verder met de look en de shallot. En dan gaan we een beetje aanstoven. Ondertussen gaan we onze prei in stukjes snijden. En dan gaan we verder met de venkel. Ik bewaar de groene stukjes. Die ga ik straks voor de afwerking in mijn soep leggen. De prei en de venkel gaan we nu een 12 à 14 minuutjes laten karamelliseren. Nu ga ik daar de wijn over gieten en blussen. Dit gaan we nu tot een vierde laten inkoken. De wijn is ingekookt en we gaan er nu bouillon en melk doordoen. Ik ga ondertussen ook een beetje kruiden met peper en zout. Dat gaan we nu laten inkoken tot de groenten zacht zijn en gaar zijn. We gaan nu de spinaziepesto maken. Ik ga beginnen met de pijnboompitjes lichtjes bruin laten worden of lichtjes grillen. Doe daarom half om half olijfolie en een beetje arachideolie. Geeft een lekkere notensmaak. En dan ga ik daar de pijnboompitten in doen. Die gaan we nu een potje doen. Voor de spinaziepesto hebben we natuurlijk spinazie nodig. Ik heb die al gespoeld. En onze pijnboompitten. Zesten van citroen. En allemaal direct in de kom. Een klein beetje bijna zijn bijdoen. En een beetje water, want we hebben vloeistof nodig. De pesto is klaar. We gaan die niet allemaal in onze soep doen. We kunnen die wel opzij zetten. We kunnen die nog gebruiken in andere gerechten. Nu gaan we de sterrencroutons maken. Ik heb dat een beetje bewaard voor het laatste. Ik heb een vormpje, zo'n sterrenvormpje gevonden in de doos van de cupcakes van mijn dochter. Dus we gaan dezelfde pan gebruiken waar dat we de pijnboompitten in gegrild hebben. Daar gaat een notensmaak aan hangen, dus dat is wel lekker. Terwijl dat hier op het vuur staat, gaan we de sterretjes maken. Een groter vormpje duurt het natuurlijk minder lang. Is ook klaar. En nu gaan we de soep mixen, want die is ondertussen klaar. We gaan er nu als afwerking nog een klein beetje bieslook bij doen. Heel fijn gesnipperd. Zo, de pesto. Ik heb van die venkel overgehouden, die venkelblaadjes, bieslook en dan onze croutons. Zo, onze feestelijke soep met venkel en spinaziepesto is klaar. Smakelijk!